met Mary's 3 onder 4. En so eindig die eerste klas met Mary's 3 onder 4. Nommer 41, Pam van Pellegrassa. Eienaar Pellegrassa Frisianstad. Derde plek gaan aan Pam. Winning the arena, champion junior universal single hard. Full judge Sue Carter and sponsored by Chandri Fixband. You're simply the best. Better than 41 Pam van Pellegrassa met Hendrik Swart. Pellegrassa, reservekampioen. Nummer 41 Pam van Pellegrassa in een derde plek. Nummer 7